Dus voor mij zijn jullie de highlight van de Taste World Fest happening hier. Met jullie nieuwe studenten. Hoeveel studenten hebben jullie? Zo, ja, ik denk een stuk of We hebben er vandaag 60. ongeveer 50 meegenomen, maar we hebben En 3 groepen verdeeld. ja. Oké. Hoe lang zijn jullie al bezig met die nieuwe groep? 6 maanden of zo? Minder dan een jaar. Laten we zeggen minder dan een jaar. Zijn groep, laten we zeggen misschien een jaartje. En dan die laatste groep, misschien een paar jaartjes. Oké. We zijn allemaal nog beginners op een bepaalde manier. Oké. Oké, en als ze klaar zijn, Ja. zijn ze dan klaar om voor een of andere groep? Kunnen ze zelf een groep oprichten als ze klaar zijn? Ja. Dat is mogelijk, maar dat is wel na 10 jaar denk ik. Ja, maar dat is wel wat veel van onze oud-leerlingen uiteindelijk doen. Dat ze of hun eigen brassband starten, dus dat ze hun eigen instrumenten gaan kopen en hun eigen spelers regelen, dat hun eigen brassband, of ze gaan spelen bij een al bestaande brassband.
wil net zeggen, iedereen heeft het heel goed gedaan vandaag. Iedereen heeft geknald, we hebben laten zien wat we kunnen. Mijn leerlingen hadden hun eerste optreden, dus die hebben het sowieso heel goed gedaan. Waar kunnen mensen zich melden om mee te doen met jullie school? We trainen elke zaterdag van 12 tot 3 op de hele fiets 90. Dus iedereen is welkom, jong tot oud. Hebben jullie een van nul tot- website? Kunnen ze gewoon op SKVR website gaan? Volgens mij moet je op de website van de SKWR en dan moet je naar Brassband School. Anders zoek je gewoon bij Google SKWR, Brassband School en daar zou je ook gelijk kunnen Tik inschrijven. dit in en dan vind je het vanzelf wel. Jongens, ik hou van jullie. Echt, blijf dit doen met liefde voor deze kids. Ja, achterkant heb ik al opgenomen hoor. Ik heb het al lang opgenomen. Ja, hey, succes. Jullie zijn echt toppen.